1559 voor Mathieu Vervuren. We gaan verder met Thomas Helmond. En die zit goed in de stad als hij niet te veel uit de richting gaat. Nee, maar die zet er een prima afstand neer. Thomas Helmond. Ik zal hem net vertellen dat dit de afscheidswedstrijd is van Thomas Helmond. Maar daar ga ik nog even niet te veel over zeggen. Want als deze afstand nu al staat, dan zien we Thomas nog wel 4 keer springen. En misschien verandert hij dan nog van gedacht. Hoe lang hast u vierleerd? Het speeltje ga ik vanaf mijn 11e doen. En vanaf wedstrijden dan zoek ik even in de boeken, maar dat zal vanaf hier dus 14 in wedstrijd, denk ik. En hoe oud ben je nou? Ik ben nu 28, dus 14 hier. Maar er komt een abrupt eind aan die vierleercarrière. Hoe zit dat? Ja, voor de toeschouwer abrupt. Voor het team is het wat minder abrupt. Ik had er wel vaker gewoon. Ik wil eens een emotie erop. Ik wil niet meer. Dat ik in een wat mindere periode. Dat is natuurlijk een hele slechte reden om echt te stappen. Dat hier ik net zo vol omhakken. Maar nou, dit seizoen, eigenlijk al vanaf het begin van het seizoen ren ik hier mee om. En in het begin van het seizoen had ik nog een beetje het idee van ik doe het volgend jaar. Volgend jaar wordt mijn laatste hier. En dat is heel wijd seizoen is dat begon dat steeds dichterbij te komen. Dacht ik van waarom nou nog een hier uitstellen? Had ik nou dat gevoel had. En dat gevoel is natuurlijk nooit 100%. Ik zal nooit helemaal zeker weten of dit een goede keuze is. En Henk Schieving zei het krijg wel mooi. Ze zit er door dicht of zit er nog op een kierke. Het is tuurlijk zit er door nog op een heel iets kierke. Het is, om een door nou dicht te smieten is net verstandig. Ik weet het net 100% zeker. En het is, als ik volgend jaar het speeltje heel bord missen. Dan best er ik zo weer bij. Maar staat nou liek, het is wel echt wel vrij definitief. En het had echt te krijgen met die motivatie? Nou, een gedeelte is motivatie, maar dat maakt een beetje uitlezen. Het is net, ik ga de wil om te springen is er nog altijd wel. En om 4 te springen en ik wil om arbeid te leveren. Alleen er zit wel iets in me waar ik van denk, ja, ik spring inderdaad vanaf mijn 14e wedstrijden. Ik ga dit seizoen 1 keer op het podium in het Zandbed staan. Dat is de eerste keer ooit in mijn carrière dat ik op een podium sta. En dat is ik nog zonder krans, dat had eigenlijk net zo vol omhakken gaan. Dus echt beloond ben ik nooit voor het speeltje geweest. En er stekst er wel heel veel energie in. En dat is een van de redenen dat ik denk, hoe lang is je met tro? Hoe lang bloost voor een gevoel was net opgaan en je tro en dan je nog een keer en je nog een keer en hier proberen. En ergens houdt dat een keer op. En dat is één gedeelte van het probleem. Een ander gedeelte denk van het is een speeltje wat heel veel tijd kost. Best hele simpel best ermee bezig. En net alleen nog met het sportieve gedeelte. Dus zit ik nog een club achter waar werk niet in maat. En wie huis eigen team waar werk in zit. Dus al met al best gewoon een heel simpel lang alleen nog maar mijn vierlap moeten gaan. En ik wil wel eens een keer wat doorgaan. Toch bist u echt 2 keer de winnaar van Silverwest op een NK. Ja, eerste verliezers is het dan. Ja, nee, het is misschien een beetje helmhold eigen, maar het viel toch als eerste verliezer. En het is hartstikke mooi op dat moment. En na 4 minuten bezinken na de wedstrijd denk ik, ik ben heel blij met zilver. Maar komst net voor zilver. De worst heel graag goud. En Bart is er gewoon een goed voorbeeld van. Die is gewoon echt beloond voor de energie die erin steekt. En voor een groot gedeelte steek ik dezelfde energie erin. En daar staat heel weinig te doen. En dat is, dat kan ik net niet kwalijk nemen, maar het is wel een feit. En dan bloost wel elke keer hing je in dat gevoel van, maar wanneer komt het dan wel? En als er maar achter een oor bloost hing, op een gegeven moment moest je zeggen van, ik ga toch iets oors doen of ik hou hier in ieder geval mee op. En dus weer dit NK 2015 in Vlist, die laatste NK, en toch 6 weer in de finale. Ja, daar ben ik heel erg blij mee. Het is, ik hoopte op dat klinkt wel heel zwier, maar een waardig afscheid. Maar er was gewoon net 3 keer de plompen dingen, Joert. Er was gewoon met de jongens meiden, waar was een Schindler, dat was kist. De sprong op zich weer leuk en ik zie eigenlijk nog een beetje een verval van Jan Wolt. Want het is natuurlijk, zolang de wedstrijd bezig is, 2024 ken ik ook. Dus dan ben ik gewoon nog steeds met winnen bezig. Maar ik ben heel blij dat ik finale plak hier. Dit is mooi om aan te sluiten. Trotte meesken op het beeld, dit is mooi. Volgens mij maar doet Takken meer erachter komen dat ze het allemachtig eerste missen. Ja, we zullen het zien. Thomas Helmond, zijn laatste sprong. Definitief. En wat gaat het worden? Oh, dat is dan natuurlijk niet het allerlekkerste, maar geef hem nog een groot applaus. Thomas Helmond in de finale. Nou, dan toch 2 keer even het moment daar voor hem. Besluit hiermee en hij wordt dus een 5e. Ja, op dit NK 2015.